Een opknapbeurt voor het plein bij winkelcentrum Ouverture in Bliksembosch. Officieel wordt het plein pas op woensdag 14 juni geopend door wethouder Yassine Tourounoglou, maar het nieuwe pleintje is al af. Het is groener geworden, aangekleed met bomen en struiken in vernieuwde plantenbakken. Houten evenwichtsbalken en geschilderde prullenbakken door basisschoolleerlingen van de Vuurvlinder en de Bosuil maken het af. Flatbewoners van rondom het plein vonden het plein saai en eentonig en wilden dat veranderen. En dat is ze gelukt. Er ligt ook een groot schaakbord op het plein. Zonder schaakstukken, die staan nog even binnen bij de beheerder van het wijkgebouw.